Yes, sir. This is not an album. This is a phase. Ja, waarom die titel sowieso? Maar even kort. Heel simpel. Het is gewoon GMB van vroeger. Gary Mendes. Tot en met nu. Sinds de geboorte tot nu. Je ziet het ook in de layout. In de tracks hoor je het niet per se. Als je heel diep luistert wel natuurlijk. Weet je. Maar ja, dat is voor de hele diepe mensen. Over welke periode heb je alle tracks opgenomen? This is not an album, this is a phase is gedaan, laten we zeggen, 2,5 jaar, 3 jaar geleden tot en met nu. Weet je, dus Welcome to My World, het eerste nummer dat je erop hoort is 2,5 jaar, 3 jaar oud. En vanaf dat moment begon het eigenlijk, dat was de eerste track waarbij ik dacht van wow, ik heb nu wel echt iets gemaakt ofzo, weet je. En vanaf dat moment ging het alleen maar... Yo, she fights with a god on the subway. More spiritual than people who visit church on Sundays. Can't run away from the spirits of her ancestors. Everywhere she goes, they with her asking mad questions. Like she ain't living her life, living it right, maybe they right. People hear her talk, thinking she not feeling alright. She's alright, got all the right to speak. Continuously all night until she gets enough of it. He closes his eyes on the subway. 7 p.m. on Monday, had a long day. Je hebt het allemaal zelf gedaan. Ja. Hoe is het je bevallen om echt alles zelf te moeten doen? Je bedoelt gewoon het product zelf of het regelen ook ervan? Het totale plaatje eigenlijk. Nou, gewoon zwaar. Zwaar, maar wel leuk. Je zit er wel constant op. Je hebt geen argwaan. Je kan jezelf vertrouwen. Je kan niet vragen van doet Gary het wel goed of doet hij het niet goed. Nee, hij moet het gewoon doen, snap je? Het maken van de plaat was gewoon heel leuk. Heb ik gewoon lekker mijn tijd voor genomen. Is gewoon ook goed gegaan. Van mixen zelf gedaan. Masteren heb ik uit handen gegeven. Het organiseren van de release party. Dat was toch iets zwaarder dan ik dacht. Maar toch wel heel fijn. Ik heb in mijn eentje toch wel 700 man weten te trekken. Naar een of corso. En... daar heeft het toch wel zin gehad dat ik een of corso heb genomen, want in een waterfront passen maar 400 man, weet je. In een Rotown café passen maar 200 man, dus ik heb wel goed aangedaan om dat te doen, denk ik. Er hingen 50 posters door de hele stad, A0 formaat, heel groot dus. Het was wel leuk om jezelf even terug te zien. Je weet hoe je loopt, zie je jezelf ineens, denk je, ja man, het gaat ook echt gebeuren. De dag zelf was ook weer heel zwaar, maar... voor je het weet is hij voorbij, denk je van shit, wow, zo snel, jammer. Wel dat ik nog even langer van het moment kon genieten, weet je, maar ja, heel fijn dus. En ik moet zeggen, de aftermath is great, weet je. Ik, het meeste van het geld komt naar mij. De CD wordt momenteel voor een tientje verkocht. Ik hou daar, laten we zeggen, bijna een tientje aan over. Weet je, dus ja, ik kan niet klagen, man. Snap your fingers like this. It's the GMB, I be that lyricist. Coming from Rotterdam City. Consider it the promised land. Girls, grab your city and watch. Shake it with me, with me. Zullen we verkoopcijfers hebben? Ik weet bijvoorbeeld, de D-Son EP waren er volgens mij meer dan 1000 van verkocht. Ja, ja. Wat verwacht jij zelf van je eigen product nu? Nou, ik zit nu al tegen de 1000. En dat in minder dan een maand tijd, dus toch wel netjes. Dus ik denk wel dat het tegen de 4 kan gaan, om niet bescheiden te doen, weet je. Misschien zelfs meer, maar laten we daar maar nog niet over praten. Ja. Goed, dan heb je dat hele traject, noem ik het even, heb je achter de rug. Je hebt alles zelf gedaan, eigen release party, ja. Noem het allemaal maar op. Dan neem ik aan dat je zoiets hebt van, oké, ik heb dat nu een keer gedaan. Maar welk gevoel overheerst? Dit ga ik... de volgende keer weer zou doen, of ik heb het nu gedaan, de volgende keer doe ik het anders. Het is dubbel. Aan de ene kant heb ik zoiets van, ik moet nu gewoon een tape of een cd of een mixtape maken, of een EP, nou geen EP, iets gewoon met een paar andere producers, waarbij ik me als MC weer lekker kan ontwikkelen, lekker veel kan schrijven, lekker veel kan spitten. En tegelijkertijd ben ik dan als producer voor andere MC's, zangers bezig, waardoor ik het afzonderlijk ontwikkel. Zodat het alle twee echt op een punt komt waarbij, als je het weer samenvoegt, dat het weer bam zal zijn. Maar tegelijkertijd heb ik zoiets, en heb ik ook van mensen gehoord van,
nee man, dit is de shit, doe dit gewoon. Je hoeft niet met andere producers te gaan werken, ga dat niet doen. Dus het is voor mij even zoeken en even kijken. Ik ga sowieso tracks maken met verschillende mensen en op een gegeven moment zeg ik, ja, nu begin ik weer aan een tweede plaat. Maar ik denk dat het gewoon fijn is. De manier hoe ik werk is gewoon heel fijn voor mezelf. Ik maak de beat. Als die me inspireert, komt er vanzelf een track uit. En het is allemaal ik, weet je. Dus ja, het is logisch dat het heel persoonlijk is. Qua organisatie dingen, ja. Ik heb nu sinds kort ook iemand die samen met me werkt. En ja, ik ga niet alles zelf doen van het organiseren. Maar qua muziek en zo en het organiseren zit ik er wel bovenop, weet je. Dat is wel mijn ding. Ik kan dingen niet loslaten of zo, weet je. Trying to get happiness and food on the plate. On his way home, he's been working all day. Longs for that kiss of his wife, but the bird flew away like time as it flies in the second dot. Never got the chance to say goodbye bye. So now he's taking care of the kids all by himself. Now he's taking care of the kids all by himself. So now he's taking care of the kids all by himself. Maar goed, dan komt Toppos naar Rotterdam, bijvoorbeeld. Ja. Nou ja, goed, jij bent in Rotterdam bezig. Heb je dan toch zoiets van, ja, toch eens even kijken of ik daar misschien terecht kan gaan komen? Of? We kunnen altijd gewoon even babbelen en een beetje levelen en kijken wat we voor elkaar kunnen betekenen. Maar de manier hoe het nu gaat is dat voor mij niet nodig of zo. Ik ken Winne ook heel goed, is ook een goede vriend van me. En, waar het kan, helpt hij me ook, weet je. En als ik er voor hem kan zijn, doe ik dat ook, weet je. Maar ik weet niet. We zullen zien, weet je. Ik sluit het nooit uit. Ik ben niet zo eentje die zegt, nee joh, topnotch Rotterdam of topnotch überhaupt, nee. Weet je, we shall see, weet je. Vind je het veelzeggend dat topnotch naar Rotterdam komt? Ik vind het, het ligt eraan. Ik heb begrepen dat er geen artiesten getekend gaan worden. Maar meer een soort promotieding of zo, of een managerachtige functie. En dat vind ik wel heel dope eraan. Want ja, ik bedoel, Rotterdam, Amsterdam, dat is een uur reizen, weet je. Je reist een anderhalf uur en je zit op topnotch kantoor vanuit Rotterdam. En ja, dus waarom een extra label in Rotterdam die hetzelfde naam heeft. En die dan alleen maar Rotterdamse artiesten moet tekenen. Move from left to right, go up and down. Hear that wonderful sound, I'll be that little one. Dirty man, I roll like the G. Be the MV, be the MC. Got the chain, and it ain't no gold. It be platinum, listen to the stories I told. Wil ik even naar Piet Vinnie Perquisse toe. Je staat op een album. Yes. Vond ik zelf heel verrassend. Ja. En ik zie dat van, oké dan, want we hadden heel weinig collabos op een album. En dan ben jij er één van. Hoe is dat in het kort gegaan? Ik werd gebeld, Piet Philly. Yo man, yo, ik spreek met Piet Philly man. Yo, alles goed. Oh, damn, oké. Ja, we willen je voor een track voor het nieuwe album. Oh, oké, wow. Tof man, zo. Fab Channel heeft toch goed gedaan dan. Dus het is niet per se de grote prijs die een hele sprong voor me heeft gemaakt. Maar het is gewoon Fab Channel. Een show in Paradiso. Mijn doopste show ooit, kan ik eigenlijk nog steeds zeggen. Qua spiritualiteit en energie, weet je. Publiek helemaal los. Dat zien mensen. Je wordt gebeld voor gigs, voor collabos. Weet je, het scheen dus dat zij met z'n tweeën zoiets hadden van, we moeten één collabo hebben, een MC. Maar wie? En toen kwamen ze allebei op GMB. Ik ben gebeld. In het begin zou ik een beat toegestuurd krijgen, is niet gebeurd. Toen kreeg je al argwaan of niet? Nee. Ik had zoiets van, joh, neem je tijd, die gasten zijn zeker druk, je weet toch. Toen ben ik gebeld op een quiz. Ja, we hebben toch liever dat je gewoon langskomt, het zou toffer zijn. Ben ik met je eens, weet je, gewoon lekker aan de spat. Zijn we gaan, hebben we wat gegeten, sessie, schrijven. Ik heb de beat geselecteerd, dat had ook een hele andere track kunnen worden. Achteraf ben ik heel blij dat ik deze beat heb geselecteerd. Het nummer is geschreven. En the rest is history. Weet je, ik doe nu ook mee. Als ik zelf niks te doen heb, ben ik ook bij iedere show van hun aanwezig. Doe ik de track balance mee, publiek helemaal los, goede reacties. En achteraf verkoop ik mijn cd's. Nee. En dat gaat heel goed. Daar verkoop ik de meeste cd's momenteel. Weet je, zo'n tussen de, laten we zeggen, 20 en de 60 op een avond. Nee. Zelf.
Toen ik hoorde van de collab had ik gelijk zoiets van, ja, GMB gaat nu in de stroomversnelling mee, ja, met Piet Finney Perquisten in alle opzichten. De eerste gedachte die ik had was van, oké, nu moet ik zelf mijn eigen product ook daar brengen. Want het lijkt mij gewoon heel vet als mocht het nummer ooit een clip worden, dan wil ik eerst ervoor zorgen dat mijn eigen clip, een eigen nummer van mijn eigen plaat ook op tv is. Of ook gewoon out there is. Voordat je me in een collabo clip ziet en boom, dat bloot af, weet je. Dus ik zag dat natuurlijk als een hele grote kans. Maar tegelijkertijd zie je van, oké, nu moet ik zelf ook schakelen. Het is niet dat zij me nu een bord met eten geven. Ja, ze geven me een bord. Ik kan daar ook eten op leggen. We kunnen samen ervan uit eten misschien, weet je. En ja, enzovoort. Maar ik moet zeggen, ja, hele goede reactie, man. Hele goede reacties. Vanuit mensen die het horen. Vanuit mensen bij zo'n show. Ja, heel dope. TV recording for hip hop in your mouth. It's the TMB. I represent the dirty, dirty south. No, I mean the west from the Rotterdam city. Girls looking at me cause they think I look pretty. Even though I got the beard, even though I never shave. But I always know how to behave. Fingers like this, back your fingers like this. Je bent echt een podiumdier. Ja, ja. Ik heb op een gegeven moment heb ik niet meer hoeven repeteren, weet je. Ik heb de show van de Grote Prijs met Styles doorgenomen. En daarna hebben we eigenlijk altijd een line-up gezet. Van deze track naar die track. En je hebt al zoveel routine. Je bent zoveel bezig op te treden, weet je. Dat je op een gegeven moment niet eens meer de oefenruimte in hoeft. En dat zou een hele goede zijn voor iedereen. Of je nou betaald wordt voor de ene gig. Of je voor de andere gig nou niet betaald wordt. Pak gewoon alles wat je pakken kan. Want het is gewoon ervaring, weet je. Je wordt er een ervaring rijker mee. Je gaat harder. Je leert ervan, weet je. Yo, the GM to the B on this beat, MB. I be the freestyle MC that spreads love. It's the GMB, witness the message from a dove. That love letter coming in, and you know I come better like it was having sex, but it ain't about sex, it's about love. It's a natural thing, natural feeling. What is be that sexual healing like Marvin Gaye? Internationale ambities, ik bedoel, als je met een Piet Finney en Perquisite op pad bent. Hun doen het in het buitenland ook heel erg goed. Ja. Heb je daar ook vaak met ze over van, ben je dan benieuwd van, hey, hoe heb je dat nou aangepakt? Of? Ik heb ze die vraag nog ineens gesteld, eerlijk gezegd. Niet dom, maar ik bedoel, ik bewandel mijn pad op mijn eigen manier. Ik ben er eigenlijk nog niet zo super veel mee bezig. Het zou wel moeten, omdat het gewoon internationale potentie heeft, denk ik. Ik heb wel volgende week, als het goed is, een gig in Engeland. Uit het niets. De Pan Africans moeten daar optreden. Die hebben me gevraagd of ik met ze mee wil. Die nemen me dus mee. Dat vind ik dus heel dope. Hun ben ik vergeten op te noemen trouwens. PA, de Pan Africans. Hele dope gasten, dope beats, dope lyrics. Conscious. Voor een Somalisch festival schijnt een heel groot ding te zijn. Dus ja, dat is het eerste echte optreden in het buitenland, weet je. Daarnaast wil ik Duitsland, Frankrijk, als het even kan. Ik heb voor mezelf een keer, zag ik een landkaart in een agenda, voor mezelf uitgestippeld van Nederland, België, Duitsland, Frankrijk. Steeds aansluiten gewoon met het land ernaast, weet je. Op een gegeven moment heb je Europa gehad en dan denk je van oké, nu ben ik klaar voor Engeland, Japan, misschien zelfs de States. You never know. Misschien wordt het zo groot dat we zelfs naar Mars gaan ofzo. This shit ain't gay, this is what heterosexual. Ladies wanna grab the testicles. No, I ain't talking about that on this ill beat. It's the GMB, witness how I move my feet from left to right. Clap your hands like it was a soul clap. Soul train, it's the GMB bringing the soul back. Like the title of Public Enemy. Got many, so much soul. Sometimes thundering, but we recovering. It's the GMB coming and I spread love again. What, cup and clap your hands to the beat as it fades down. Ja, dus ja, dat weet je. Nog een laatste mededeling. 19 november. Hè? 19 november is de plaat This Is Not An Album, This Is A Face. Overal beschikbaar in Nederland. Overal te koop. Ren naar je store, ren naar de Free Record Shop. Van Leest, Mediamarkt. Zeg ze, hebben jullie de nieuwe GMB?
This is not an album, this is a face. Nee, jullie moeten die shit bestellen! En tegen die tijd zal er ook een clip zijn. Meanwhile, peace. Hip-hop in your fucking smoke!